Jeff van Vliet, we zijn op de TT-nacht in Assen en het was één groot feest. Ja, het is schitterend. Ik geloof dat er 5000 mensen staan, dus geweldig. Ik heb net 2 liedjes gezongen en ze deden allemaal heel erg gezellig mee. Last Minute is de nieuwe single. En is het wat voor nummer is dit? Het is een zomers liedje en nou, het is een heel gezellig nummer en leuke tekst ook, dus ik word er vrolijk van. Een echte Jeff van Vliet? Echt een liedje van Jeff van Vliet, ja. Maar we hebben ook mooie liedjes. We hebben ook de mooiere liedjes, hè? De ballads. Maar dit is een vrolijk nummer. Ik denk van er staan 14 liedjes op het album. Dat dit echt het liedje voor de zomer is. Doe mij een last minute naar Alanya. En het heeft echt met vakantie te maken, ja. Heb je de clip ook in Alanya opgenomen? Nee, dat is net niet doorgegaan, jammer genoeg. Ik had er wel zin in gehad om een paar dagen naar Turkije te gaan. Maar we hebben hem in Nederland opgenomen. Ik heb altijd hard gewerkt in een bestrating. En het is zwaar werk en dat zong ik altijd in de weekenden. Dat doe ik al 20 jaar lang. En nu merk ik dat ik ook op de grotere feesten terechtkom en veel op radio gedraaid wordt en af en toe op televisie kom. Dus het is wel een verandering of je de hele dag op je knieën zit of je staat s'avonds in het café je liedjes te zingen. Ik merk juist het laatste half jaar dat ik heel veel door het land heen reis. Maar ook nog in de Amsterdamse kroegjes. Maar goed, het liefst natuurlijk door heel Nederland heen.